Zeg Edwin, voor mij moet jij een vreselijk drukke zomer hebben gehad. Ja, nou ja, niet alleen, de winter komt er ook nog aan. Die wordt net zo druk, kan ik je melden. Maar ja, weet je wat het is? Het is allemaal leuk. Het is allemaal prachtig om mee te maken en om te doen. Dus ja, ik zeg nergens nee op. Nou, ik ben momenteel bezig met een album met Dana Winner. Belgische zangeres, geweldig. Wat een prachtig album. Ik ga weer beginnen met Jeroen van der Boom, zijn nieuwe plaat. Tussendoor treed ik hier nou een beetje op. Ik ben in gesprek met nog wat nieuwe artiesten, waaronder René Schuurmans. Dus ja, het gaat gewoon elke dag maar verder. Dus prachtig. Dana Winner, die komt binnenkort uit. Ja, fantastische zangeres. Ik kan niet anders zeggen. We gaan het album in 3 talen opnemen. Ook het Zuid-Afrikaans, in het Duits en ook nog in het Engels, dus in 4 talen eigenlijk. En het komt in 5 landen uit, dus ja, ik mag absoluut niet klagen met deze artiesten. En ik vind de vakvrouw, en ja, het is heerlijk werken met dat mensen. Ik kan er gewoon lachen en donderjagen. Het maakt allemaal niet uit. Dus ja, en het wordt uiteindelijk gewoon een hele mooie plaat. Wie zou je dan dolgraag nog een keer bij jou achter de tafel hebben? Marco Borsato. Maar, kijk, niet omdat het maar ja, dat lijkt me een uitdaging. Gewoon om voor hem, mijn grote voorbeeld natuurlijk, John Eubank, is natuurlijk de koning van de ballads. En ja, dat vind ik toch wel, als dat zou gebeuren, nou jongens, dat zou toch wel wat zijn. Ik doe van alles door elkaar. Dat houdt het ook interessant, ook spannend. Oh ja, ik ga ook nog met Wolter Kroes een plaat maken. En dat vind ik ook wel leuk. Want ik ken Wolter al heel lang en ja, we praten eigenlijk al 10 jaar over een samenwerking. En nu gaat het er uiteindelijk toch van komen. Dus ja, dat vind ik ook wel weer een uitdaging. Dat is ook leuk. En op televisie, we hebben laatst Achter de Sterren gezien. Komt daar nog een vervolg op? Ja, daar komt een vervolg op. Want ik ga nu weer een nieuwe artiest aan de gang. Dus mensen krijgen weer een kijkje in de keuken, zou ik maar zeggen.